André Dieu, fractievoorzitter van Nieuw Elan. Wat vind je ervan dat GroenLinks de stekker uit de Alfse coalitie heeft getrokken? Ja, ik ervaar niet dat ze stekkers ergens uit hebben getrokken. Zij zijn opgestapt omdat ze het niet eens waren met twee amendementen die gingen over het bouwen in de Gnephoek. Hè. Verder dan dat we in het coalitieakkoord hebben staan wat hun betreft. En daarvan zeggen zij van ja, daar kunnen we dan niet mee leven. Dus dat is, ik vind niet dat ze nou ergens een stekker hebben uitgetrokken. Ze hebben gewoon gezegd van wij kunnen daar niet mee leven en we stappen eruit. Het is niet hetzelfde als een stekker ergens uittrekken. Hoe dan de coalitie ook, is er gewoon, alleen zonder de GroenLinks. Dat ze dat gedaan hebben, bedoel je? Nou ja, kijk, weet je, hier raakt politiek, denk ik, de maatschappelijke vraagstukken. Kijk, als je me dit 4 jaar geleden had gevraagd, dan was er niet eens een meerderheid in Alphen te vinden voor bouwen überhaupt in een Gnephoek. Als je nu kijkt, en je zou dat symbolisch, zeg maar even, die woonvisie en die omgevingsvisie waar het dan nu over gaat, dat even als symbolisch zien, dan zijn er twee partijen die tegenstemmen, dat is de SP en GroenLinks. Dus er is blijkbaar iets gebeurd met het bouwen, bij hun dan niet, hè, want zij blijven hangen in van ja, die Gnephoek mag niet. Terwijl de maatschappij echt staat te stuiteren met woningen die onbetaalbaar zijn geworden of we gewoon niet hebben. Dus ja, ik kijk dan toch liever naar het maatschappelijke probleem, zeg ik heel eerlijk, dan naar een politiek gedoe. Maar dan ga ik het toch voor een derde keer proberen. Wat vindt u van die keuze van GroenLinks? Ja, dat moet je echt aan GroenLinks vragen. Ik vind het jammer, omdat wat zij hebben ook gezegd gisteravond, hè, vannacht eigenlijk moet ik zeggen, maar in de raad als hun toelichting, omdat ze vinden dat CDA en wij dan bij wijze van spreken de afspraken van het coalitieakkoord niet nakomen. Maar in dat coalitieakkoord hebben we afgesproken, was moeilijk genoeg overigens, ook voor GroenLinks toen. Maar hebben we afgesproken, we gaan onderzoeken welke locaties er zijn. Er was de Gnephoek er één van, er waren ook nog andere locaties. En daar hebben ze dan die hockeystikken, dat is zeg maar aan deze kant, om het maar even zo te noemen, we staan hier in het stadhuis van die ruimte daar, van de Gnephoek. En dat noemen we dan de hockeystick. Dus daar kunnen, weet ik dat, 1500 woningen in of zo. Maar dat is natuurlijk niet genoeg voor die 15.000 mensen die daar dan die ergens moeten gaan wonen. Dat is de omvang, mind you, van Kerk en Zanen of Bosco bijvoorbeeld. Dat is echt een serieus probleem. En dan zeggen zij van, dat hebben we niet afgesproken. Maar dat is niet helemaal juist. Wij hebben afgesproken, we gaan het onderzoeken. En als het haalbaar is, dan gaan we erover praten. En als het betaalbaar is en het mag. Dat is nog een ding, zeg maar, of het mag. Dan gaan we ook bouwen. Dat is de laatste zin van dat blokje in het coalitieakkoord. Die kijk aan mijn hoofd, zou ik bijna zeggen, in dit verband. En we hebben dus nog 6 weken te gaan. Dus het coalitieakkoord is iets van 2018 tot 2022, nu, 16 maart. En we hebben nog geen paal geslagen. En die omgevingsvisie en die woonvisie die gaan over 2025 en 30 en volgend. En dan moeten we dan maar onze ogen versluiten. Ja, we houden ons aan het coalitieakkoord, tot en met 16 maart zou je kunnen zeggen. En daarna moeten we ook wel kijken, wat zijn de maatschappelijke vraagstukken? En die zijn veranderd. Dus zij houden vast aan die tekst, wij ook. Er is geen spel tussen te krijgen. En vervolgens moeten we kijken naar de toekomst. En wij hebben gezegd, van, ja, voor de toekomst kun je hier niet in blijven hangen. Dan moet je echt een stapje zetten. Maar GroenLinks zegt, we hebben niet voor niks afspraken gemaakt in het coalitieakkoord over alleen kijken naar het zuidelijk deel van de Gnephoek bebouwen. En nu wordt er toch een besluit genomen in deze huidige raadsperiode. Ja, dat is natuurlijk altijd hebben dit soort dingen, want anders waren ze niet uitgestapt. Maar dat is natuurlijk een interpretatiediscussie. Er is afgesproken om meerdere studies te doen van meerdere locaties. Vanwege het woonprobleem zoals het op dat moment in 2018 aan de hand was. Als in de Gnephoek er gebouwd zou gaan worden, als blijkt dat dat daar zou kunnen, dan zouden we dat niet verder gaan dan die hockeystick. Dat is niet hetzelfde als voor altijd, de eeuwig en altijd. Zo werkt dat niet. Het gebeurt, wrang genoeg, minder dan 2 maanden voor de verkiezingen. Had dit niet eventjes op de plank kunnen blijven liggen? Want in een paar weken tijd ga je geen woonbouwproject in de Gnephoek realiseren? Nee, dat zeg ik eigenlijk net ook al. Hè. Maar ik moet ook even niet uit het oog verliezen dat dit 27 november eigenlijk jongsleden op de raadsvergadering stond. Dat is toen uitgesteld. Dus dit is en dit heeft ook te maken met allerlei andere dingen die nog plaatsvinden. Want we zouden bijna vergeten dat we de woonvisie en de omgevingsvisie hebben vastgesteld. Dat is een enorm ding. Dat is een olifant binnen een gemeentelijke organisatie waar je naartoe gaat werken, waar langs je gaat werken. Als je dat er nu niet in zou zetten, ga je dat dus ook niet doen. Dat is dan wat GroenLinks wilde. Maar
dan moet je ook snappen dat we nu een nieuwe minister hebben van Wonen. We hebben een provincie die volgend jaar verkiezingen hebben. Laten we dat ook nog even niet uit het oog verliezen, want er valt wat te doen, vrees ik, in die richting. Maar die hebben ook nog hun vergaderingen waar ze moeten gaan bepalen hoe het nou zit en waar je wel of niet mag bouwen. Dus is het nou een beroerd moment? Je kan ook zeggen dat de verkiezingen waren, dat die over 6 weken zijn, is een beroerd moment. Maar dat is, gelukkig hebben we dat zo geregeld in Nederland. We hebben wel, als je zegt van nou, we hebben gisteravond is nu verlengd naar vanavond voor de verlenging van die raadsvergadering. We hebben nog 1 raadsvergadering te gaan. En dat is dan even de vraag, moeten wij dan opschuiven naar een nieuwe periode, terwijl dat eigenlijk voor de omgevingsvisie en de woonvisie dus gewoon niet kan? En de samenleving schreeuwt om antwoord. De provincie vraagt om antwoord. De nieuwe minister van Wonen vraagt om antwoord. Moeten we dan 6 weken wachten omdat dat GroenLinks beter uitkomt? Ik denk het niet. Als u dit zo beargumenteert, verwijt u GroenLinks dan deze stap? Nee, maar het is een politieke stap. En ik kijk er namens Nieuwe Land naar als een maatschappelijk probleem. Dus ik verwijt ze helemaal niks, want de mensen hebben dat kunnen zien misschien gisteravond. Maar we gaan niet in harmonie uiteen, want dat ga je niet uiteen, denk ik. Maar er is geen gedoe, zeg maar, tussen mensen. Dat kan natuurlijk ook gebeuren. Maar dit is gewoon echt een visiediscussie, omgevingsvisie, woonvisie. Dus het is hun mening over een weiland en met alle respect weidevogels, die wij natuurlijk ook ongelooflijk belangrijk vinden. Maar ja, 15.000, 16.000 mensen vinden we ook heel erg belangrijk. Dat is een dilemma, zou je bijna kunnen zeggen. Maar voor ons is dat dilemma niet zo heel groot, want dat is een maatschappelijk gedoe wat er zou kunnen ontstaan als je dit niet doet. Dan gaan mensen ergens anders wonen. Dat betekent inkomsten, dat betekent... draait het om. Stel dat je naar 15.000 mensen daar hebt wonen. Die moeten eten, die willen naar school, die moeten naar een baan. Dat zijn misschien woningen met een tuintje. Daar zit iedereen om te schreeuwen, want niet iedereen wil 20 hoog wonen. Dan krijg je dat je een schooltje nodig hebt. Het is goed voor de sportverenigingen en cultuur, want je krijgt cultuurbeoefening meer. Financieel-economisch is het aantrekkelijk. Als je het niet doet, dan kom je in de sfeer van krimpgemeentes. Daar wil ik niet iedereen uitdagen, maar die krimpproblematiek, dus dat is stilstand en dus achteruitgang. Dan zou ik eens gaan kijken in Zeeland, in Groningen, in Friesland, in Drenthe, wat er dan ons toekomstperspectief is. Ik ga daar niet aan meedoen. Ik heb hele andere belangen. We zijn hartstikke gezond in allerlei opzichten, maar dat wil ik wel graag zo houden. U had het eerder al over het coalitieakkoord dat niet zonder slag of stoot tot stand is gekomen. Was achteraf deze coalitie gedoemd te mislukken? Nee, het is ook helemaal niet met... Natuurlijk, de coalitievorming is altijd spannend en iedereen heeft dan net de verkiezingen achter de rug. En dan heb je echt helemaal je eigen partijprogramma mogen uitventen. En dan moet je water bij de wijn doen. Nou, daar zijn we in Nederland koning in, volgens mij. Maar wat we gedaan hebben is dat we natuurlijk wisten dat voor GroenLinks het moeilijkste punt was wonen en bouwen. Nou, niet wonen, maar bouwen. En dan vooral die grephoek. Ja, weet je, daar zijn we mee begonnen. Alle andere dingen zijn dan eigenlijk peanuts, bij wijze van spreken. Daar kunnen we natuurlijk ook wel over onderhandelen. Maar als je dat eerste hobbel niet kan nemen, hoef je ook niet aan het tweede punt te beginnen. Dus dat was best pittig. En daar zijn we hartstikke goed uitgekomen. Alleen, is bouwen... En ook met de kennis van nu, hè, want 4 jaar later is echt die woningmarkt volledig nog verder op slot gegaan. Denk aan stikstofproblematiek en andere zaken. Dus we hebben gewoon zo'n zwaar tekort aan die woningen. Dus ik had dit niet op deze manier kunnen voorspellen dat het zo zou lopen. Dat het ergens een keer... wat zou er gebeurd zijn als de gedeputeerde van Zuid-Holland had gezegd... Goed idee, ga maar bouwen in die gnephoek. Dan denk ik dat we een dingetje hadden gehad, misschien wel veel eerder dan dat. Dus en dan had ik wel gevonden dat we ons hadden sowieso moeten houden aan wat dan afgesproken is van wat bebouwen dan maximaal in die periode dat nu had gekund, bij wijze van spreken. Dus dan hadden ze zeker een punt gehad, want dan heb je een coalitieafspraak. Maar als ze gezegd had, bouw maar vol, dan had ik daar wel een stokje voor gestoken en gezegd van ja, dat kan niet in deze periode, dat moet dan later maar. Maar dat is nu gewoon niet aan de orde. GroenLinks heeft het over een deuk in het vertrouwen. Hoe gaat u dat proberen te herstellen? Bij wie zit de deuk in het vertrouwen? Bij de fractievoorzitter onder andere. En richting jullie? Richting de coalitiepartners. Op het persoonlijke niveau bedoel je? Nou ja, richting uw fractie.
Ja, dat is hun interpretatie natuurlijk. Dus ik heb dat omgekeerd niet. Daarom zijn we uit elkaar. Dus ik zie dat volledig anders. En ik snap dat zij een aanleiding moeten hebben om eruit te kunnen stappen om deze reden. Maar ik zou gewoon zeggen, ja, ik ben tegen bouwen in die gnephoek, punt. En dan moet je niet tegen die coalitie beginnen, dat is gewoon je eigen mening. En blijkbaar is voor hun dan dit het moment om daaruit te stappen. En ik denk dat ze hun eigen achterban best een plezier doen. Hiermee. En misschien ook nog wel, er valt wat te kiezen, zou ik bijna zeggen. Maar nou ja, als je tegen bouwen bent en tegen de geschreeuwende woningnood zegt van nou, zoek het uit met elkaar. Ja, ik zou niet weten waar die achterban van GroenLinks, die hebben toch ook hartstikke veel jonge stemmers en studenten en die moeten toch ook ergens wonen. En SP moet, de mensen moeten toch ook. Als ik nou mevrouw van der Kolk hoor van de SP, die zegt van ja, maar dat moet ook allemaal, er moet allemaal sociale huurwoningen. Maar waar moet ik ze bouwen dan? Je moet toch ruimte hebben om ergens te kunnen bouwen? En overal waar je maar over begint, willen ze niet dat we bouwen. Ja, op een gegeven moment houdt het een keertje op. Tot slot. René Driessen, de fractievoorzitter van GroenLinks, zegt dat hij echt nog wel een biertje met u wil drinken om dit een plekje te geven. Gaat dat op enig afzienbare tijd gebeuren? Nou ja, ik zou bijna zeggen via de camera, hè, maar dat is... Weet je, René en ik zijn maatjes. En dit doet pijn natuurlijk. Niet op het persoonlijke vlak hoor, want we zagen dit natuurlijk aankomen. We hebben onze de logo en de naam, mijn handtekening stond onder dat amendement. En daarmee was de optelsom wel te maken. Dus ik heb hem voor de vergadering gisteravond sterkte gewenst. Want dit is echt een, mag ik het in normaal Nederlands zeggen, klote moment. Als je met elkaar natuurlijk een wandeling gaat maken voor 4 jaar lang, is dit natuurlijk niet fijn. En René en ik zijn allebei gek op muziek en muziek maken. En ik denk en misschien ook af en toe maar een biertje drinken. En vooral moeten volgens mij vooral blijven doen. Want het voelt ook wel een beetje als Ajax Feyenoord. En dan heb je gespeeld als speler. En dan heb je verloren of gewonnen of gelijk gespeeld. En dat je na afloop daar zwaar de ziekte overheen kan hebben over het resultaat. Maar 30 jaar later... elkaar tegenkomt, moet je toch ook het glas kunnen heffen met elkaar. Zeggen van jongens, we hebben ook wel heel veel dingen wel goed gedaan. We hebben er veel plezier aan beleefd. We zijn duidelijk geweest voor de achterbannen. Want daar kun je heel lang over reden twisten, maar we zijn wel duidelijk naar die achterbannen. En dan moet je dat biertje zeker kunnen drinken, symbolisch. Niet over 30 jaar, toch? Dat het zo lang nee, moet duren? Nee, zeker niet. Nee, helemaal niet. Nee, verre van dat. Ik wil wel eerst even die laatste vergadering doen over een paar weken. 30 dagen dan ongeveer. Maar geloof me dat ik vandaag voor de vergadering van vanavond René al lang en breed gesproken heb. Want op het persoonlijke privé vlak is het natuurlijk altijd vervelend. Dat is zonder enige twijfel. Maar we hebben geen enkel negatieve klank naar elkaar daarover. Dit moet je echt op die manier politiek maar zakelijk bekijken. En we hebben gewoon een zakenverschil van mening. En onze zakelijke mening is, je moet kunnen bouwen. En het probleem is te groot om het politiek te maken. En voor hun hebben ze een andere afweging gemaakt en dat laat ik graag bij hun.